In today's video, we're testing one very important thing. Do we actually know product prices, or are we just swiping cards? Closest one to the price gets 1 point, and that's easy because if something is free, it does not have a price. And by the end, one of us will be crowned champion. With that being said, let's see who knows grocery prices. Or are we just completely clueless? Welcome back to another YouTube video, guys. Like, subscribe, and comment Sasko Brood. Ons gaan prijzen van producten. Raai de ene wat die naaste in die product zijn prijs komt, krijg 1 point. Die tweede in obviously krijg niet een point. Let's go, guys. Let's go. Okay, cool. Sasko white bread, 700 gram. Volle se. 17 rand 99. Antonio, 16 rand 99. opties naast is 899. Die tweede is Albany brown bread, 700 gram. Albany. 19, 1899. 1999. Opties correct. Ja, dat is mooi. Want die brein moet altijd meer zien. Minder. Is Kalava full cream milk, 2 liter. Hoeveel is het? Nee, maar kijk, wacht. Ons moet één per één gaan. 42. 42. Waar wat? Milk. Hoeveel? 2 liter. 20 rand 99. Is het Antonio zijn naaste? Hij is 38,99. Ik Dat is 2 liter milk. ja, man. Goeie Door dood. met dieren naar mij. Dat is 42. Je kan niet zeggen, ik zou zeggen niet. 42, 38 is zijn. Dus dan niet zo trappetje weer. Vragen. Ja, oké, ja. Parmalat long life milk, 1 liter. 1 liter. Een liter. 22. Nee, ik... Nou, kom eens aan kijken. 30, 99. Zeg jij 30,99? Ja. En jij hebt gezegd? 21. Jij is correct. Goed, Hij is 18,99. Antonio is zijn Er naaste. staat een liter, Nieke. Ah, die vorige was 2 liter. Coca-Cola original, 2 liter. Kom, ik ga nou, dan ga je. 30 rand. 29, 99. Nee, gaan we nog niet gaan. Kan mag je zelf zeggen. Maar Nee, je Je mag... mag eens zeggen, je mag eens Nee, zeggen. Maak hem. je kan nog niet gaan. Als jullie nog niet gaan. 24. is een sprong. Ik kom krijgen was nou. Loop, kap. Zij hier zo moest het hier. Ja. Pepsi 2 liter. Maar wacht. Die points. Drugspoints, daar moesten. Maar tel je die points. Ah, dus moesten 2-2. Dus dan 2-2. Zou Dat is Als dat toch Pepsi. mij is. Pepsi 2 liter. Pepsi 2 liter. Hoe las ik kook? 4 Ik kook als eigenlijk Nederlands Pepsi. Zo kan ik zeggen. Pepsi is zo. Kom ik zeggen zo 22. Oké. Het is ik ook 24. Of daar je zit 22. Nee, dat is 22. Dat is 22. 22. Zeg je toen nog Ja, ja. Antonio zegt 22. Antonio is er. Als 21 Heilig. Stom. Samba chips. Hey. Samba chips. Wacht. Ik. Jij niet eerst. Zij is nou ik eerst. 23,99. Jezus, dat is sport en ik zeg 24. Joh, wat is je verschil? Dat is je verschil niet. Antonio is er. Kom maar hier kom maar Want 27. hij zei 94. Antonio is er. Nee, maar 23,99 is naast. Alles is, dat is niet mogelijk. Jij zegt 24. Als Wat alles is jij zegt? Jij zegt 24 stom. Er zit 23,99. te maken 24. Oh ja. Toe, kom. Nou zo heb ik dat point. Ja. Niemand. Hij is de naaste. Jij zegt 24, jij zegt 99, is een cent. Ja, zwart hem zo. Samba mustard balls, chutney chips. Ik zie niet zo, maar ik heb aan deze. Samba, hoeveel? Ai, klein. Waarom nog dan? Nee, zie. Ik weet niet. Jij doet hij wrong Ik ken mustard balls. Dat is er anders een beetje. Ik doe niet wat ik krijg. Was je gewoon een Samba? Dat is zijn naam, Mr. Bolles. Als je niet de flavoring. Ja, Mr. Bolles, zat niet nou. Chutney chips. Ja, is Mr. Bolles. Wel mustard balls en Ik zie chat niet zelfs. Hoeveel is de vorige? Ik zal ze 499. Antonio. Wat is je andere chips? Samba chips gewoon. Schoon. En Dit is ook een samba, maar ik denk het is die flavor. ik wil zeggen, Thai flavor is cheaper. Je kan niet zeggen, als bijna iets in, dan krijg je punt. Je hebt die prijs gezien. Nou, Waar je is gaat de eens de prijs nog zien. Waarom? Wel niet.
Waar is je prijs? 499. Dus ik kan zeggen 22,99. Dat is helemaal recht. Dat is nog Ja. Dat is resale lang. Just a matter of day, bruh. Nummer 9. Bruh. Niet next year. Niet next year. Ik ga er maar eens toe. Zo. Ja, hij zegt ik kan. Zo, zeker. Me personally, I wouldn't take this level of disrespect. Niet next cheese. Niks cheese. This is fake. That's fake. It's a fake? Yeah, that's Photoshop. That's fake. On my mama, that's fake. On my heart, on my life, my little brother grave, I could die right now. Pizza's. Hier staat niet next cheese. Oké. Klein pakje. Nee, hier staat een kleine grote. Niet next is die pakken. En ik denk dat is die grote. Nee, jij moet eerst zeker. Ja, voor de je moet grap eerst nemen. go. Dus als je mensen als die kleintje uit de smaken. Of livestream. Zeg niet de prijs. Ik ga naar de prijs zetten. Ik kan hem zo 11,99. 98. 28. Dat is niet zeker. Ja, is die naaste. Maar het- 7,99. Alsjeblieft. Die 10e item is Pocomo Whippix. Mijn Weet-Bix zit aan mijn tanden en paas, Nexus. Breng nog een beetje melk, Nexus. Breng nog een beetje melk. Allemaal? Ik doe dat 62. 45,99. Wat is die naaste? Hoeveel is het? Dus niet gaan we zo cheap. 54,99. Hoeveel jij? Mm-mm. Hoeveel jij? Ik doe 60. 62 al maar. Dus ik. Ik zei 44,99. Ja, ze 44 en je zegt 54. Dat is Nee, raar. Hij is een stuk of 10 punten. Vraag als je zo wheatpix zit. Nee, of wheatpix. Nee, maar kan ik je net steeds recht? Dat prijs namelijk hier 99. Ja, ik vind. Nee, maar je moet ze niet Je nemen. moet. Bos. Dan kijk Ja, ik ga met een cent achter wees. Ja, of de ene. Kellogg's Cornflakes. Ik ken die papse prijs niet. Maar hij is. Daar ga ik niet praten. Kellogg's Cornflakes. Waar is wheatpix dan? Nee, maar die prijs moest erbij. 54. Nee. 99. Dat was 44. 60,99. 59,99. Kellogg's. Kellogg's. Ik wil zeggen Kellogg's. 61. Ja, dat is 59. Hij is 49,99. Hij lag al. Dank Ja, je. ik weet het wel. Jouw wheatpix is meer dan Kellogg's. Chandler Oats 1 kilogram. Nee, maar ik ken die papse 1 kilogram oats. 1 kilogram oats. Hoe lang is het? Dat is ook bij box. Hij is massacre. Ik denk dat hij groot naar kilogram. Wat is een kilogram? Nee, jong. 500 gram is net zo. Zeker. Maar daarvoor. 500 gram zeker is net zo. Ja, zo. Hij is zeker zo. Nou, dat zei ik 65. 65. Hij is in zijn 38. Hij is 44,99. Maar je niet. Oh! Tasty rijst 2 kilogram. Tasty rijst is 56. Ik hou die punten. Tasty rijst is 56. 56. Waar? Rijst. Rijst. Specifiek tasty. Nee! 2 kilo, dat is 2 kilogram. Dat is tasty. Tasty rijst. Dat is tasty. Nou, wat zeg je? Hoeveel? Tasty is het eerste rijst, denk ik. Nou, wat zeg je? Ik zei 69,99. Waarom een spek en tasty is het eerste? Ik ken het Ik rijst weet niet goed. eens wat een spek is. Spek was daar oranje. Tasty is die zwart. Ik zei 69. Ik doe 56. Dat is hier, te maar vrij. Dus Tjoe! zeker 80. Hoor! Mijn rijstkop. Nee, Tjoe. ik kan het lezen, Nee, ja. dat is 69. IJs, mais, Ik liet naar. ijs, mais, miel. Is het niet Twee. meer? Ai, 5 kilogram. 5 kilogram. Ja, zie, dat is insane. Van, kijk. Crazy. 149,99. 114. Mensen? Hoe je gezegd? 149,99. Antonio Sinasa is 89,99. Ah! En dat is 114. Yes. Salati sugar, 2,5 Ja, dat kilogram. weet ik wel. Zeker. 2,5 kilogram. Hij is gewoon een keer 51. Ik zei 51. 35. Antonio Sinasa is Ik moet 54,99. zeggen, zeker is gewoon een 51. 3 koffie, 750. Kijk, kom. Je staat letterlijk 3 Ik train 3 koffie. koffie. 3 koffie zie je.
Mm. 750 gram. 57, nee, maar dat is zo. Die kleintje, ne? Is een heel klein ding, maar. Die Ik middelmatige. krijg 250 op, denk ik. Die middelmatige. Mm. 200 rand. Lima stereo. 200 rand. Waarom zeg je dat zo? Waarom zeg je dat zo? Nee. Oh man, oh man. Als ik was iedereen goed zijn prijzen krijgt. Hoe zijn we het doen? We gaan hem met dangen. Jij klaar is het Nee, maar hij heeft ook naar de vorige dag bij pap gezien. Dan is het. Weet je wat? Breinleep. Hoor je het breinleep? Hij heeft bij Witpix gezegd of iets, dus hij 2 prijzen. Ja. Nou, ik krijg nog een kans. Hoezo? Jij hebt 2 keer gezegd Ze 62. zei, testikreis, ja, weer reis, testikreis in hierin. Ai, dat zei ik toch nog niet. 29. Wat is die verschil? 20 niet, man. Wat zei je? Man, ik is Als het 10 rand. Hij denkt school dat hier, want hoe kan ik gaan zo? Ja, Ik kijk eens naar de hele prijs. Wat een keer. zie net 180 of zo. Ik zou zeggen, Rico Vicky, zo fijn nodig. Dat zit gezegd. 29. Dus die is een groot kip. Op die naast is 129. 700 man. 250 gram. Gram, dat is klein man. Weet Nee, ik precies. was zo fout, daar is zeker groot jong. Ah? 5 roses die 102 pak. Ja. Super man. 79, 99. 5 roses, ik zou zeggen 130. Moet je gezegd? 79. 59, 99 zie je zien. 150, dat was crazy, En bro. jij? Dat is 130. Zo goed die. 100 pak. 100 pakt ook. Het is ook wel een dier is. Maar één van de twee is dier. Ik ken niet weer goed. Ik 45. 45 rand. Nee, hou bij je punt. Ik zeg 65. Je hoort die van een lijn naar de game komt in. Hoe zei jij? 45. Jij? Hij is nou ook recht. 65. 49, 99. Zo zijn twee. Teko. Koepijk beans. Hij vindt hij. Als je die plakje maar eens Dat is dan het enige. ziet. 23. 17. Wat is die naast? Hij is 98. Prima. Nog niet. Koe, chakalaka. Sakalaka. Ik verloor klaar, geef op. Die is nog klomp. Toner. Hoor me nou verloren klaar. Ik heb is niet zo groot. Hoeveel het iemand? 7. Uit 7. Sakalaka moet En ik- hier geweest. Zo ik kan hem maken 21. Wat is er? Hij is 20. Twee is op verliefd. Twee. Lucky Star. Chakalaka. Feel charge. Vies, ne? Ja, 10. Ik ken hem gewoon. Tyrang is 18. Nee, hij is 18. 16, 99. Ik wil het En eraan. dan is hij naast. Hij is 34. Dat is ook beliefd, zie je. Man, vis. All gold tomatensaus. Ook al tomaten zo. Ik wil zeggen, hij is zo. 49. Waar is all gold? Die glaaspoel. 49. Jij zei 49. Ik zei hem zo. 37. En dan is hij naast. Hij is 34. Mr. Paul's chutney. Wat is dit? Chutney, zei. Gewone chutney, glas chutney. Oh. Bols. Chutney. Dan is die er is tomaten zo. Niet dank je, zeg. 45. Oké, je wil die naam 30 weer. Nee, ik ben er 50 weer. Ik kan hem zo 37. Dat is correct. Helemaal recht. Ik kan misschien weten, hij gewoon morgen. Ik weet het Spot niet. on. Als je het aan, ik het aan die mensen. Zie je zo jouw krop goed zat. Oh, jouw kleur. Nou man. Ramen margarine. 500 gram. Ramen met jullie. 65. Ach man, dat zijn. 45. Hij is 34, 99. Wat man? Nee. Boterij klauwenboter. 500 gram. Nou wacht, dit vorige raam, wat voor raam was? Ramen. Gewoon Ramen raam. margarine. Wat is erin? Hoe raam is het? 34. 35. Sorry. En die parten. 500 gram is die siata. Ik moet naar eerste zin, hè. Je hebt niet verloren met eerste. Sicilië. 40. 39. Ik wil zeggen 7.
Positie naast hij is 69. 69. Oh, itu ik nou beli Rama saya paling 60 tuh si Rama hier. Ik nou beli bakal sih. Nee, ik jong, ik is spot on, maar die goed draai om. I'm just a man of daddy. Zit zo. Lenswood, cheddar cheese. Jong, het hangt af hoe Hoe jong. groot? Die, ja, waar is hij? Alles in. Xenax. Vier nog 99. Yo, ik is weg, zie. Ik weet live, maar ik heb nog niet iets gezegd. 94. Ik zei 19. Dat is mensen. Nee. Dan is 89. Yes, boy. Brother, Vamos. lucky. Is goed trouwens, rations. What you saying, bruh? Alweer bij Escort, dan escort rations. Apa? Rations. Rations moest uit te goed. Oh, wait, dat goed. Dat is... Wie meneer zei jij? Jij niet. Hoeveel? Wat te pakken is dat? Hoeveel is er Er niet? staan er zo. Ik weet toch niet. Zo, Zeg, ik dus kom zeggen rijden niet. Nou, rations, dat is zeker een tierdere spelers. Natuurlijk is dat ook. dat voelt er eigenlijk mis. Nou ja. Zeg. Ik heb rations en zo. 43. Nou, zeg je, laat die mensen horen. 43. Inzet in die camera. Als die mensen nou eerst zien. Ik zie niet nou, ik zie hem van net nog. Voor goed. Man, Ga dan. cara saya 43. Ja, we niet meer lezen, maar prijs ik nog minder af. Ja, nee. 55. Então, Maar load shedding, bah. hij is 49, 99. Ik ga er kom ze daar vanwege op een. Ik heb 55. Nee, joh. Dan nu 43. Enterprise Bologna. 34. 55. En dan is hij naaste. Hij is 39, 99. Rainbow Chicken Fry pak 1 kilogram. Ik moet zoeken. 220. 1 kilogram. 100. Ik kan niet zo goed opmoesten, maar oké, ga maar. 269. 99. Ik wil zeggen 180. Je ziet naast, hij is 69, 99. Eiers. 18, hij is 18 en niet eiers. Ja, hoeveel is het? 80. 45. Laat ze verleefd zijn. Ik kom heet die man. Dat is daar, Hij zijn er. Dat is goed. Maar nog goed. 60. Jij is naast. Dat is hoeveel? 54, 99. 87. Sunfoil Sunflower Oil. 2 liter. 2 liter. 76. Ja, hij is dier. Hij is dier, ik weet dat Maar ik kan zeggen. 76. Wat maakt nou nou zo? Als je op prijs gezeten is. Ja, 76. 76. Ja. 69. En dan is hij naast, is 74. 99. Orange, orange squash. Euro's. Hoeveel is Ik het? kan zeggen euro's en zo. Nee. 52. Zeg je 22? Ik zeg 39, 99. Precies 39, 99. Liquid fruit juice. 1 liter. 1 liter. 29. Yo, ik ben Nederlands. Ja, je klaar gaat in 29, 99. Liquor voor 2 liter. Hoe lekker? 1 liter. 1 liter. Nee man, hij kan niet zo duur wezen. Dan zie Ik ga hem zo 26. En dan is hij naast. Hij is 24,99. Energized Sports Drink. 7. Nee. Nee, maar jullie mag precies die uit de prijs zeggen. Oké. Je was uit de reden. Yo! Hij is precies. No point. Lucky. Ah, No point. Maar hij sport. als je rijdt, zeg Bacon TV bar. yo, Nee. TV bij. TV bar zo 15. 11. Als je naast dan 16. Goedemiddag. Wow. Cadbury Lunch Bar. Lunchbar. Groot of klein? Hier staan. Lunchbar. 15.
Lunch pa, so 16. 15. Bacon marshmallows. Wat is bacon marshmallows? Dat is die bigger. Speaking. Ik kan zo zeggen, zo 25. 9. Je hebt nou gezegd 29, kom. Ik weet niet, ik noem het zeggen dat ze 9. Hij heeft gezegd 29. 29. En jij? Terus apa yang mana? Je is die naaste. Hij is hoeveel? Ik wil gezegd 9. Ik wil gezegd 19. Iets maar. Nou, kom. Tennis basket. Cun peli ramu. Tennis basket. 20 rang. Tennis basket is dier sih. Sekarang so 16 mana? Hij is die naaste. Hij is 29. Ik wil nog zeggen 9. Pijkers, Romani creams. Harmony creams 2. 40. Baik kan ramu nih. Daar is dat kap. Ramu nih. Ik kan ze Wanneer hij zoekt, kan je niet die antwoord hier krijgen. 33. 33 man. 40. Als je naast, hij is 34. Pijkers, salty cracks. Cracks. Wat is dit? Salty cracks. Salty cracks is zo 99. 5. Hij is precies. Hij werd een toon gezegd, 99. Yo, ik vang me op, bra. Omaras. Sam. Patamilk. Omaras is zo 45. Wat is Omaras? Omaras. Kaya wat je Daar tahu? Omaras. Ik zeg 45. 50. Wat is die naast? Hij is 59. Naule mayonaise. Mayonaise. Naule en hij naar kanin. 55. Nou, de mayonaise kan ook Nee, nooit zo broer, duur zijn. zeg. Ik heb nog niet klaar Nee, maar het gezegd. kan ook nooit zo duur zijn. Ik zeg 38. Hij is 39. Wat maak je? Toon je tom. Wat maak je? Wellington sweet chili sauce. Wat is Sweet dat? chili Wat erin is dat? Dan sta je... Papa. Ja, hij komt stad niet. Oh. Maar ik weet niet hoeveel handen hij is. Maar ik had hem zo... 39. Ik had hem zo... Stom, 36. Hij is naast. Hij is 29. Colgate toothpaste. Aku lagi... Yo, ik weet niet Aku lagi so... 23. Hij is naast. Hij is 24. Zeg, wat gaan wij aan? Aku lagi... Doom insect spray. Toen maar toen maar zo 18. 39. Yo! Hoe is ik 18? Hij was 10. Hij is naast. Hij is 49. Ik zeg, ik was 10. En de ene. Oh. 45. 56. Dus Antonio, hij is naast. Hij is 40. En die ene, bra. Sunlight. En het liep het. 39. Ah, nee, bra. Dat is... Nee, Kom in change. No change. 39. 38. 39. 38 is hij naast. Hij is 39. Die Omo. Luister. Luister. Omo. Washing powder. 2 kilogram. Oh, mijn washing powder. 2 kilogram. 45. 69. Is hij naast. Hij is 100 gram. Ik weet almost... 5 soft oil paper. Daar 9. 5 is op stom dag. Nog nooit die man. Nee, man. Hij stom dag, dacht ik. Maar ik Maar wacht zeg. eerst, wacht. Ik wil zeggen. Oké, change. Tol. Het is net later voor. Tol de pil. Ik wil zeggen zo 85. Is hij naast. Hij is 90. 9, kom maar. Vaseline. Huh? Vaseline. Blue Seal. Als je laatst in Vaseline. Vaseline. Nou, dan moet ik die niet krijgen. 35. Vaseline. Ach, nou. Wat is hij naast. Hij is 54,99. Oké, op. Yes, sir. Het is klaar. Points. Oké guys, so actually ik gewin niet. Antonio die game gewin. Want onze cameraman het load shedding veroorzaakt en hij die points verkeerd op het tel. El cameraman in the comments. Thank you guys for watching. Peace out.